Want LDODK in de reguliere competitie leger eindigen als Tempo is het beslissingsduel op het thuisfront van Tempo, de kampioen van de haatklasse A. En Tempo en LDODK vochten voor de allerlaatste kans op die finale. En in de eerste helft gaat het liek op. Dan werd 2 doelpuntjes voor, dan werd 2 doelpuntjes achter. Maar bij het skoft neemt LDODK de leiding met 10-9. En vanzelfs kan het dan nog alle kanten uit. De spanning dripte direct aan. Maar in de tweede helft is het gotje toch slein. Rianne Nijholt zet LDODK op 19-15. 4 goals verschil. Maar Tempo weet toch weer waarom te komen om 19 gelijk. 30 seconden voor de eind. André Zwart. En dat is dan toch de beslissing, denkt Elsenien. LDODK dan toch naar winst. Maar de wedstrijd is nog even langer. De allerlaatste aanval van Tempo. Nog 8 tellen te gaan en dan slaat het Nederland 20 gelijk. Ja, hij shit hem. En ik hoop hetzelfde dat de scheids van verdediger fluit te zoeken. Dat het met 6 seconden te gaan, dat we de bal hier. Maar hij keurt hem goed en dat betekent verlengen. Het was bloedspannend. Ik had het echt niet verwacht. Maar goed, ja, daar moet je doorheen. En wij gingen toen de verlenging in. En nou ja, dat was gewoon wel... We bleven rustig. En nou ja, gewoon minder gehaast dan zaterdag. En de verlenging is een prooi voor LDODK. Wat hier op 23-21 komt, toch André Zwart op een nijhei, zijn 8e treffer. En dan is het uittikje van de klok. Het is nog 1 punt verschil in de laatste aanval van Tempo. Maar nu is de tijd te kwart voor Tempo om nog wat te doen. LDODK wint en wordt de eerste Frieske ploeg in de finale voor promotie naar de league. Ik weet net hoe het spannende de mut. Mooie verlenging. Per seconde Fatih toch nog weer een doelpunt wat ik voel verdedigd. Maar de scheidsrechter hier nog blijkbaar nog zin in om terug te gaan. Dus wij moesten snik. Wij even bij elkaar stonden. En nu pakken we ze. Dat hebben we die in. We zijn er dan net. En komen de sneu helemaal door de steen. En dan krijgen we afval. Of zaterdag. Papendrecht. Ja, heel mooie uitdaging.